zo'n 60% van de 300 tonnen wattels dat boer Bram Is het Joostema... wattels of is het wiattels? Jattels zit ik. Wattels. Ik zeg wattels, wat was dat? Jattel. Wiattel, ja. Wiattel. Wiattel. Ja. En hoe zitten ze dat in Halmen? Volgens mij een wattel. Wattel. Sint-Anne? Ja, ik wattel. Wiattel. Ja, nee. Nee, wattel. Wattel. Heel iets jeetje. De minstkeers is wattel, maar die bleef namelijk zitten. Maar ze zijn 300 ton aan wattels nadat de supermarkt zijn waterwerking lust. Op de boerenmarkt die Joostema organiseerde om zijn wattels aan te komen, kwamen een protte mensen maar. Er moesten zelfs verkeersregels inzetten worden. Ze kwamen uit Den Haag en Hogeveen om 8 poen vol wattels mee te nemen. Is dit nou een nieuwe marketing tool, Arjen? Zeggen ze dat je het net kwijt kennen en dan toch alles verkeep je? Nou, ik geloof net dat er op zit zin wie van dit dat heeft van tevoren staat betaald. Het is wossen, dus just het wel vaker dat het op deze manier gaat. Het is natuurlijk de Lietse boerderijwinkeltjes en dat soort type wel een van vergunning, ha. verkeer. Ja, dat mag Ja, niet. maar precies, want hij Boerbaard. zei verkeersregelaars. Ja, precies. Daar gaan we. De buren. Omstanders hebben er wel een vergunning voor. had ik bij hem best in. Dus Boerbad Ja, wil Boer en- Bram vast wel even een beetje adviseerd hebben. En Boebart zijn eigen winkel is ook weer iepen en daar verkeert trek deze wattels in. Ga je toch bellen met Boerbad, Janko? Nee, ik heb hem deze weekend net bellen. Hoe zoekt Maar, maar een wezen? Kun je volgende week maar een Nou, bergje zijn om die winkel is moet weer iepen, dus hij heeft weer wat te doen. Oké. Dat killt wel. Nou ja, goed, de just dit natuurlijk wel vaker bij de boer zelf en Lietse ketens duurzaam. Dus in die trend past het wel. Dus nou, dat deze oproepkamer is dat het een succes worden is, dat snap ik wel. Ja, zelfs de augurkenkening, die hier nog wat een ton wattels aannam van in de atjar. Kanaalreclame van Ja, de man. ja. Maar rekken tijd dat ik zei, Janko, dit initiatief. Volgens mij wel. Ja, maar goed, ik vind wel. Ik zeg toevallig de reportage ervan en het wie wel hard verwarmd. Dat al je mensen denken van ja, we moeten die boeren een beetje helpen. Doof is er dan, hoe is het mogelijk, dan nog een negatieve insteek bij. Maar ik vond het leuk om te zien dat en natuurlijk kennen die mensen dan ik mega goed Cape die wat als Cape. Ja, en Dat- ze hier dat op ze- Grutters van Mark van Mikus alles. Ja, en winkel het succes. Nou, hartstikke leuk. Ja. Leuk, ja. Ga zo door. Hier wat negatiefs deze keer. Ja, weer een negatieve invalshoek. Wat dan? Ja, doof betingste invalshoek. Maar ik hier toch allemaal net een negatieve Jawel, invalshoek? vertel maar. Oh, die marketing tool. Ja, nou, Ja, is het weer marketing? Ah. Nee, het is gewoon Oh, leuk. marketing. Het is net per se negatief. Mark, je hebt hier Oornijs. De grote verkeerscontrole van Oude Vleet bij Rieptjerk van onder meer de politie, de Belastingdienst en de douane had tientallen boetes opsmieten. Het smiet de Belastingdienst meer dan €100.000 op kassa, Janko. Zo. Hoe werkt dat? Zien we dus afspeelst van de voren. Ja. Dan nog dat iets spontaner. Dat was het over mij, want ik had het uitzocht. Roelof, kist ik uitlezen hoe dat werkt? Ja, lees maar niet. Nou, ik heb dus even bellen met de passenafdeling van de ik Belastingdienst. vreeg me dat wel op brug te houden. Ik denk, maar hoe kun je dan €100.000 bij de belasting? Snap je? Ja, hoe zit dat? Dat is nee, maar Hoe zit dat, Roelof? Maar serieus, is toch gek? Ik doe dat volgende keer bij jullie dit opzetje. Dat is inderdaad gek. Ik vreeg me dat ik had. Dan gaan ze gewoon de Belastingdienst te steen bij Rieptjerk in de buurt. En dan hoppa, €100.000 in één keer. Nou, hoe werkt dat? Van tevoren is er een politie of de Belastingdienst of de douane die bepalen een locatie. Dat is soms Ja, is dat snap ik al heel leuk wel. raak. Ja. Nou gaan ze dus in Rieptjerk staan. Dus het is net zo van, er zitten meer boeven in Rieptjerk. Daar gaan we staan. Dat is net de afwaging best in dit geval. denk Want ik ik heb hier wel eens, niet ik heb, jawel, want ik heb het, ik kan je niet lezen. Ik wie ooit bij Hoeft het net. kickbox event in Jouwert, Oh ja. afscheid van Oh ja. Bader Hari en daarna gaan ze controleren. Ja. En je snapt wel waarom. Ja, Oké, maar dat nou is ja, alles. Dat is inderdaad alles. Maar dan zien ze daar dus en dan komen ze dus aan maar kenteken en dan kiezen ze dus op basis van kentekens jij nog nog een schuld die je besteed naast. Bijvoorbeeld een heel soort ondernemers die hun weesbelasting bijvoorbeeld dan betalen hebben. Zulke soort gevallen komen vaak voor, zei de passemand van de Belastingdienst. En dan denk je dus van, oké, maar moeten ze daarna fot even betalen. Ja. Even aftikken, tikje sturen. Pinnen. Ja, er zit dus een busje kleren, maar een pinautomaat. Mensen gaan in de busje, pinnen hun yield en hoppa, €100.000. En dat ze dat net doggen. Precies. Mooi ze dan net worden? Nee, het kan zijn dat ze bijvoorbeeld dan beslag lezen op een auto.
bijvoorbeeld. Echt? Dat kan. Ze zorgen dan altijd wel naar de omstandigheden. Als er bijvoorbeeld Ben in de auto zitten haast en maar volgens naar een squalata, dan ben je Dan brengen ze eerst die band verdijnen. nou ja, dan kies je daar niet bemiddelen of kies je de coulantie wijzen. Dat hing het ik van als het al misschien als ik al een afspraak maken, maar de beste is als ze een termijn betellen en dan ben ik wat milder. Maar op een gegeven moment, als dan die inkomsten het belasting hebben, dan is het op een gegeven moment failliet en al dat soort dingen. Dat is toch raar dat het gewoon op een random kruising in Jelsriep, dat is dan, weet ik veel, €10.000 outtakes. Maar een ton, er is dus een ton, maar dat is een ton dat daadwerkelijk pint is dan de joen. Ja, €100.000. Die is daadwerkelijk outtikt. Maar het is toch een gek dat bij één van zo'n check, één briefcheck, nou, ik weet niet, wat is het, 100 mensen als dat controleert? Per uren. Misschien per meer. Maar Maar, Ja. nee, zoek maar vaker het is dan niet dan. in hoeveel als net in de belasting Ja, dus wel net ja, is precies. in Nederland. Ja. Dat is dan net normaal. Maar Nee. inderdaad, wat Asociaal. uiteindelijk mag ze toch belasting betalen. Dat wordt toch... Het is dan net alleen belasting, maar dan ga ik inbesteden boetes en dat soort dingen. Ja, maar dat ja, vind ik wel normaal. Politie, Ja, ja. douane, Dat vond ik- maar en dan praat- APK die voor is. Zulke dingen had ik in, ja. inderdaad. Zou ik vliebetesten aanam? Vliebetesten. Vliebetesten. Ja. En 1 op de 4 die is pakt. Dus er zou 24 mensen onhouden. 1 op de 4 ervan die had drank op de drugsbroek op dat stuit. Goh. Ja, oké, maar dat winnen maar 24, dus ze zal die Tesla in, maar die hebben meestal bij wie zal een vermoeden heen. Want anders luidt het percentage wel heel hoog. Ja, ik ga net maar de politie bellen, Bosje. Dat weet ik net. Sorry, ik stel alleen vragen. Wie best een goed verhaal tot die vraag van Bos. Ja. Het is tijd voor Janko Sien. Echte rubriek. Lip je niet leven, maar dan ben je. Het is toch een soort van DJ van Elstak. Ik vind het wel lekker, hè? Storyboard, ja. Even een oppepper in. Heerlijk. Ja, Kirsten, maar zijn we nu lezen waarom Asto deze rubriek haast? Natuurlijk, Rodolf, dat vind ik heel fijn. Want het is zo dat, want dit is natuurlijk de rubriek Live je in Libben, maar dan beter. En dan denk je, ja, wie is Janko Christ eigenlijk om uw levensadvies te gaan? Nou, dat is het zo. Ja. Ik heb in mijn leven een stuk of 4.000 mensen geïnterviewd. En hoe? Goh. Diepgaand interviewd. Ja. Dus wat is het mooi dat ik nou in deze rubriek wat van die levenswijsheden, waarom je aan ken, onder diezelfde Friese bevolking. Ja. Dus dat gaan we nou ook dan. En daarna aanleiding van een nice bericht wat ik vond, zeg ik al jij een keer op de NOS. Maar ik op orensites waarbij we machinaal, ik vooral mensen van uw leeftijd en wat jonger, we komen steeds meer in een burn-out te landen. Dus daar maar wat kunnen we daar nou ontwant? Dus we doeken nou voor deze keer weer de archieven in. En we gaan naar Joke Nijenhuis van Café Spaltenberg. En je moet je eigen snelheid aanpassen. Hè? Je moet nooit boven die toeren draaien. Hè? Maar dan is het niet de waar. Dan is het niet de waar. Ja. Ja. Nooit boven de toeren draaien. Nooit boven die toeren draaien. Dus dat doen wij een beetje te volgen. Ik tenminste, dat doe ik. Nou, we gingen het correct in de variatie even doen. Maar ook nog is het, ik had het heel druk gewoon in december, in januari. En dan maak ik een bijkomen. Dan merk ik het fysiek werk. Als een beetje boven mijn toeren draait. Waarom zucht u zo? Ja. Je ben ik een beetje Waldorf en Stettler, want we worden maar in twaalf in deze uitsturing. Helemaal net. Waar ben je even Allemachtig. het begrip burn-out onder het duiden? Ja, zit hier hun gevoelens een keer. Ja, sorry dat wij gevoelens hebben, ja. Ja. Nou, doe maar. Zit je gast in een burn-out onzeker? Nou, doe maar. Nou, en maar Dooshuis, ik had Moet wel je een eens vertellen, Rodolf? nou, leer. Mooi was even bij me incheckt, Janko. Maar toen had daar nou ook een beetje les van. Hij is een beetje druk, dus hij is misschien net zo heel goed daar op het programma. Komt er een beetje in om, jongen? Ja, nou, ik heb wel meer heel goed uit op dit programma Oh, eigenlijk. oh, nee, maar, niks van. Oké. maar goed, maar wel tussen mijn dood erop. Maar goed, daar heb ik nog even een nightje. Goed. Dit is weer de laatste keer dat deze rubriek... Nee. Ja, want ik ben op. Ik kan niet meer. Jou, het was mensen sputsen. Ja. We zijn nou een terug in tips. Wist we die toeren in? Ja, ik kan nou een keer een fragment gaan litten. Daar zou dan nog leuk op reageren. Hij ik net die Roelof. Maar, Buurman aan tafel. Ja. Oh, jezus. nee, ik ben op. Dus ik kom na je week kom ik maar naar de rubriek. Leuk. Daar zit ik wel ja, Naar je tune, ik? Ja. Maar wel- Hij ik wel eens les van Hermes. Nee. Nee. Dat is namelijk de nieuwe naam van een nieuwe streekomroep in Ljouwert. De stichting achter de omroep had de vergunning omgevregen om van januari 2028 al te beginnen. Maar nou even eerlijk, wat wie je eerste gedachte bij de naam Omroep Hermes? Ja, ik heb gewoon een fatsoenlijke opleiding gewoon, dus ik weet dat wie Hermes is. Dus dan, dan moest het natuurlijk meteen gewoon herpes. Ha.
Ja. Ja. En Siebrand onder Hermes Houseband. Klopt. Ja, dat wist ik. Ja. En doe? Hij is er ook een hekel aan, hè? Want een beetje- Janko en Doodaffelstoorn. Herpes. Herpes, natuurlijk. Ja. Elk Nee, weldenkend mens denkt eerst aan herpes dan. Ik heb vanmiddag serieus een test in. Ik had 10 collega's vregen. Er wie Joggen, die zijn inderdaad herpes. En die eentje, die Sportdracht, echt zo'n denk ik. lulverhaal wordt. Nou ja, want het is een... De badskipper van de Golden, Hermes. Inderdaad, ja. En die neemt ze in het Romeins. Ja. Mercurius. En dan ben we weer bij de, Oh ja. bij de omroep in Ljouwt. Zo. Ah, dat vind ik wel een leuke gedachtegang inderdaad. Maar omroep Hermes, sta je wel... Ik vind het echt mooi dat er weer een goede stadsomroep komt. Maar je staat er wel... Nou, ho. We gaan nou ook Omroep Leeuwarden. We hebben Omroep Leeuwarden. Ja, dat bedoel ik, een goeie. En Omroep Leeuwarden daagde Ja, ja, de snap omroep uit. Want die woont graag de hele regionale concessie nemen. En nou worden zij op Hoe heet hun... die... Hoe heet die? Ortvrol. ja, dat is een goede naam, hè? Ja, dat was een hele goede naam. Ja. Die heeft overigens net in het Grieks en het Latijns. Ortvrol. Maar, en nou worden zij op hun beurt eigenlijk uitdaagd in Ljouwt. Hun hometown. Ja. Toch Omroep Hermes. Herpes, ja. Het is tijd voor mijn uitlaatklep. De uitlaatklep van Roelof. Ja, jongens, ik vind het moeilijk. Dit wil ik gewoon eerlijk wijzen, ik vind het moeilijk. Mag ik nou een ergernis komen of iets positiefs? Zit het publiek te wachten op mijn ergernissen? Of mag ik eens een keer een leuk, vrolijk iets brengen? Hast dan Peer Ernest en Hoorn dus iets. Leuk vrolijk iets Kimball. Alleen dan is het dan nog een uitlaatklep. Twaaielien zie ik aan de keukentafel en zei mijn vrouwtje mij... Roelof, ik ga bij een koor. Oh. En ik zei, tjin, mijn vrouw, maar jij kunt helemaal niet zingen. Ruzie in de tent, ellende. Ik moet zeggen, lekker supportive. Ja. Maar toen zei ze van ja, als je een beetje meer die kunt houden, tekst vast kunt zijn, dan kun je ver komen. Dus oudoende sneun in we vaststelling in Café Theater De Bres. Ik mocht naar Sjen. Een vaststelling of een concert? Een concert neem je dat dan. Oké, inderdaad, nee, ja. dank je. Ja, 20 vrouwen, denk ik ongeveer, iets minder, op Riegen. En het is echt leuk. Het is echt goed. Dus dat zorgt maar dat als je zelf misschien net per se een hele mooie vrije stem hebt, je toch in combinatie met zo'n koor, daar een echt iets leuks, iets moois van maken kunnen. Dus ik zie daar 2 uur lang in De Bres te luisteren naar 20 vrouwen die ontjongen winnen. En ik begon wat te mijmeren. En ik dacht, ik moet even op het net krijgen van een burn-out. Waar word je nou vrolijk van? En ik werd vroeger heel vrolijk van jongen op de tribune. Dat is toch. Zit hier de veen, olé. Dat. Ja. Dus ik dacht, Ja. waarom beginnen we net een mannenkoor? We. Ja, wij, als je fjouwen. Oeh. En ik zullen hem eerst eventjes inspireren laten. Want ik ga me inspireren laten, omdat ik volg op Instagram die hamburger Goldkilchen. Kom maar in. Fuck you up. Kom op, Janko. Er is een hele groep Duitsers die tot te schreeuwen. Ik krijg er altijd wat rare gevoelens bij. maar Nee, dat- nou net nee, zo nee. negatief, jongens. Ah, het is met Dus- die fjouwen is wel... Nee, heel, maar ik vond dit echt nee. Dit was toch niet zo bijzonder? Ja, wel, het zo gaat erom op dat je het Instagram leuk is vindt. echt. Dat is toch? Ja, maar dat is eigenlijk het belangrijkste. Dat iedereen toch voor hemzelf... Ja, nee, maar dus, mijn idee is wij binnen basis alvast van dat koor. Meesten, je kun je hem dus opjaan. Roelof.devries voor de gouden strotjes. @omroepfriesland.nl. Roelof.devries@omroepfriesland.nl. Kun je opjaan van het mannenkoor met Janko, Arjen en Siebrand. En dan, het doel is natuurlijk om ooit op te trainen in Noorderwien. Oh. Dat is nog even mooi. Dan nog even een positief. Dat is toch leuk? Sorry, voor die goed Leven dan zijn. oors is het, als we het 10 opjavers hebben, door je in elk geval 1 keer maar. En hij nog steeds shit vinden door jekje Het moet net goed wezen, het moet gewoon... Dat is ook goed. Down, fuck you up. Als dat zingen opgaves komen, dan, Ja. dan doe ik mooi. Ik geloof er niks van dat het gebeurt. Echt net. Mooie heerreportage. Nogmaals, geef u op. Roelof.devries, het over Friesland. 10 leden, dan gaan we los, jongens. Dit weer werden de Nijsmakers van deze week. Volgende week ben we er weer met Nijsmakers. Hoi. Nijsmakers.